oefening aan om met elkaar te zingen uit Psalm 26. En daarvan het eerste en het derde vers. O Heer, doe gij mij recht. Ik wandel als uw knecht en vind mijn lust in uw gebod. Ik blijf op u betrouwen, op u mijn rotssteen bouwen. Ik zal niet wankelen, grote God. Psalm 26, het eerste en het derde vers. Wat we verder uit Gods heilig woord u wensen voor te lezen, daar kunt God het betekend vinden in de brief van de apostel Paulus aan de Colossensen. En daarvan het tweede kapitel. Vooraf de 12 artikelen des geloofs. Ik geloof in God en Vader, den almachtige, schepper des hemels en der aarde. En in Jezus Christus, zijn enige geboren Zoon, onze Heere, die ontvangen is van den Heiligen Geest, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, nedergedaald ter helle, ten derde dagen wederom opgestaan van de doden, opgevaren ten hemel, zittende ter rechterhand Gods des almachtigen Vaders, van waar hij komen zal om te oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in den Heilige Geest. Ik geloof een heilige, algemene, christelijke kerk. De gemeenschap der heiligen, vergeving der zonden, wederopstanding des vleeses en een eeuwig leven. Colossensen 2. Want ik wil dat gij weet hoe groot een strijd ik voor u heb en voor degenen die te Laodicea zijn en zoveel als ze mijn aangezicht in het vlees niet hebben gezien. Opdat hun harten vertroost mogen worden en zij samengevoegd zijn in de liefde, en dat tot al een rijkdom der volle verzekerdheid des verstands, tot kennis der verborgenheid van God en den Vader en van Christus, in welke al de schatten der wijsheid en der kennis verborgen zijn. En dit zeg ik, opdat niet iemand u misleiden met beweegredenen die ene schijn hebben. Want hoewel ik met het vlees van u ben, nochtans ben ik met een geest bij u, mij verblijdende en ziende uw ordening en de vastigheid van uw geloof in Christus. Gelijk ge dan Christus Jezus den Heere hebt aangenomen, wandelt alzo in hem, geworteld en opgebouwd in hem en bevestigd in het geloof, gelijkerwijs gij geleerd zijt, overvloedig zijnde in hetzelfde met dankzegging. Zie toe dat niemand u als in een roof vervoeren door de filosofie en ijdele verleiding, naar de overlevering der mensen, naar de eerste beginselen der wereld en niet naar Christus. Want in hem woont al de volheid der Godheid lichamelijk. En gij zijt in hem volmaakt, die het hoofd is van alle overheid en macht,
in welke ook gij ook besneden zijt met een besnijdenis die zonder handen geschiet, in de uittrekking van het lichaam der zonden des vleeses door de besnijdenis van Christus. Zijnde met hem begraven in de doop, in welke hij ook met hem opgewekt zijt, door het geloof der werking Gods, die hem uit de doden opgewekt heeft. En hij heeft u, als gij dood waart in de misdaden en in de vooruit uw vleeses, medelevend gemaakt met hem, al uw misdaden u vergevende, uitgewist hebbende het handschrift dat tegen ons was, in inzettingen bestaande, het welk, zeg ik, enigerwijze ons tegen was, en heeft dat uit het midden weggenomen, het aan het kruis genageld hebbende, en de overheden en de machten uitgetogen hebbende, heeft hij die in het openbaar tentoongesteld en heeft door hetzelfde over hen getriomfeerd, dat u dan niemand oordeel in spijs of in drank, of in het stuk des feestdags, of der nieuwe maan, of der sabbatten, welke zijn het schaduw der toekomende dingen, maar het lichaam is van Christus, dat dan niemand u overheersen naar zijn wil, in nederigheid en dienst der engelen, intreden in hetgeen hij niet gezien heeft, te verheefs opgeblazen zijnde door het verstand zijns vleeses, en het hoofd niet behoudende, uit het welk het gehele lichaam door de samenvoegselen en samenbindingen voorzien en samengevoegd zijnde opwast met goddelijke wasdom. Indien gij dan met Christus de eerste beginselen der wereld zijt afgestorven, wat wordt gij, gelijk of gij in de wereld leefdet, met inzettingen belast, namelijk raak niet en smaak niet en roer niet aan, welke dingen alle verderven door het gebruik, ingevoerd naar de geboden en leringen der mensen, de welke wel hebben een schijnrede van wijsheid in eigenwillige godsdienst en nederigheid, en in het lichaam niet te sparen, doch zijn niet in enige waarde, maar tot verzadiging van het vlees, tot dusverre. Onze hulp is in de naam des Heeren, die hemel en aarde gemaakt heeft. Genade, vrede en barmhartigheid worden u allen rijkelijk geschonken en vermenigvuldigd van God den Vader en Christus Jezus den Heere, in de gemeenschap des Heiligen Geestes. Amen. We zoeken u tezamen het aangezicht des Heeren. De Heere gebracht ons voor de tweede maal op deze Sabbatdag nog in uw voorhoven. We worden er nog toe verwaardigd. Zoveel die niet kunnen en anderen die het niet willen, dat het onderscheid nog opgemerkt mocht worden. We zijn allemaal hetzelfde. We zijn allemaal afkomstig van Adam, die de rug naar God heeft toegekeerd en die in zijn diepe val betuigd heeft geen lust te hebben aan de kennissen van uw wegen. En dat is van nature nu met elk mens.
Daar is ten dien opzichte geen verschil. Maar waar Ge ons nog bracht, ook in deze dag voor de tweede maal, onder de beademing van uw getuigenis, daar mocht het u behagen dat het niet tot een oordeel, maar dat het nog tot een eeuwig voordeel, tot een eeuwige winste, voor ons arme, onsterfelijke zielen mocht zijn, op weg en reizen naar die alles beslissende en immer eindigende eeuwigheid. Ge roept het in uw woord ons toe, dat de tijd voorskort is. Maar daar is van nature niet één schepsel die het gelooft. Maar dat we het geloven mochten, dat het op onze harten gebonden mocht worden, door de kracht van uw heilige geest, opdat het nog vruchten mocht voorbrengen van geloof en van bekering waardig. En we door uw geest uit onszelven werden uitgedreven, tot die enige borg en middelaar des verbonds, die de pers alleen getreden en niemand van de volken die was met hem, die aan het kruis heeft uitgeroepen, het is volbracht, maar die ook in zijn hemelvaart met zijn eigen bloed is ingegaan in dat binnenste heiligdom, om zijn volbracht werk te voltooien en om het aan zijn Vader voor te stellen. Heere, gedenk ons in die enige naam, gedenk ons in dat bloed, gedenk ons in die volmaakte gerechtigheid, zowel in het lezen van uw woord als in het spreken van hetzelfde en in het beluisteren. Zonder uw geest, dan is alles dood. Maar de geest is het die levend maakt en het vlees is niet nut. Wil met uw godheid, majesteit, genade en geest nog in ons midden komen en uzelf nog vertegenwoordigen. En dat de wonderen van uw almacht en van uw vrijmacht nog verheerlijkt mochten worden. Aan onze zijde dan schijnt het alles. En niet alleen schijnen, maar dan is het een afgedane zaak. Want de weg is niet bij een mens, nog bij een man dat er zijn aanrichten zou. Het is alles uit u, door u en tot u, met uitsluiting en buitensluiting van de mens en van alles wat van de mens is, opdat die roemen alleen in de Heere. Wil u getuigenis dat we overdacht hebben, nog geven voor onze aandacht. Breng het nog in ons verstand en hart. En dat het nog tot een zegen mag zijn voor die schepsels die er nog onder zitten. Van u, o Heere, goed is dat men verwachten moet. Hulp en troost, vroeg en spade. Want over uw volk hier stort gij hoedertier, zeer rijkelijk uw genade. Wil uit die bormput van Bethlehem dat water des levens ons nog toedienen. En het brood des levens dat uit de hemel is nedergedaald, dat mocht onze zielen nog verkwikken in de woestijn van dit moeitevolle leven, waar het toch niet anders is als een huilende wildernis.
O gedenk ons in Christus, naar de rijkdom van uw genade, als de Vader der barmhartigheid en de God aller vertroosting. Wil de zieken en de kranken die nog in het ziekenhuis liggen, die er gebracht zijn, die er moeten komen in deze week, o gedenk ze de een zowel als de ander. Ook die moeder in de beproevingen, och, die daar zo weken zal moeten liggen nu. Heere, ge mocht ze nog sterken en ondersteunen. En dat er nog wat uitgeleerd mag worden, dat de eeuwigheid zal verduren. Gedenk aan alle wettig verhinderden, aan alle weduwen en wezen en weduwenaars. Gedenk aan al degenen die u niet kunnen missen en die het buiten u niet kunnen stellen, maar die nog wel eens een oogopslag op de hemel mogen doen, om het van God alleen te verwachten. Gedenk aan alles wat zucht, aan alles wat treurt, aan alles wat kermt, aan alles wat de weg niet meer weet. Heere, gemocht, als die grote doorbreker voor de aangezicht nog uitgaan, en nog oplossing geven waar geen oplossing is. Banden mocht ge nog verbreken, boeien willen slaken, in de ruimte en in de vrijheid zetten. Wat in de dienst des lands is en in de oorlog gewikkeld, we bevelen het aan uw troon in al de noden en behoeften. Wil ons samen verootmoedigen onder uw krachtige hand. Wil uw knechten nog sterken. Help ze in de arbeid die op de schouderen gelegd is. En wil ook ons in deze middag nog bekwamen en genade geven om u te volgen. Het door bezaaide en door onbezaaide landen, waar anderen weer geroepen hebben, kom over en help ons. Och, geef in alles licht en verstand, want wij hebben het niet. Maar ge mocht het uit genade schenken. En ons in alle weg en pad maar verwaardigen. Stil berusten in Gods beleid, van nu tot in alle eeuwigheid. Wil alle weduwen en wezen en weduwenaars sterken. Wil al de noden vervullen in de gezin. En ons samen nog kronen met uw hoedertierenheden en dekken onder uw vleugel. Verzoening doen over onze misdaden, om Christus willen. Amen. Psalm 119, het 22e en het 23e vers. En inmiddels wordt gecollecteerd voor de armen en voor de kerk. Psalm 119. Hij rukt het woord der waarheid niet te zeer van mijn mond. Ik hoop op uw rechten. En wat er verder volgt in Psalm 119, het 22e en het 23e vers.
Het woord van onze overdenking, dat kunt ge bij vernieuwing vinden in de eerste algemene brief van de apostel Johannes, het tweede kapitel, het 6e vers, waar Gods woord al dus luidt, die zegt dat hij in hem blijft, die moet ook zelf al zo wandelen, gelijk hij gewandeld heeft, tot dusver. We hebben, geliefden, de vorige week stilgestaan bij de woorden dat hij in hem blijft. Wat dat inhoudt om in Christus te blijven. Ten eerste de noodzakelijkheid om hem te kennen. Ten tweede de noodzakelijkheid om tot hem gebracht te worden. Ten derde de noodzakelijkheid om met hem verenigd te worden. En ten vierde de noodzakelijkheid om uit hem te leven. Maar wat het nu betekent om in hem te blijven. Door de gedurige gebruikmakingen van het geloof. Vanmiddag wensen we iets te zeggen ten eerste over de eerste 2 woorden van die tekst. En dan misschien nog over het laatste. Die zegt dat hij in hem blijft. Dus we hebben vanmiddag ten eerste te overdenken wat dat nu betekent. Die zegt dat er mensen dus zijn die zeggen dat ze in Christus blijven. Ten opzichte van die 2 woorden die zegt, zijn er 3 andere gedachten die we te overdenken hebben. Die zegt, dat houdt ten eerste in met zijn hart. Ten tweede met zijn woorden. En ten derde met zijn daden. En dan het verschil dat we vanzelf daarin zullen opmerken tussen degenen die dat zeggen. 2 mensen, 3 mensen, 4 mensen, die kunnen allemaal hetzelfde zeggen, maar dat het toch niet hetzelfde is. We zullen trachten met de hulp Gods iets ten eerste te zeggen over de letterlijke betekenis van deze woorden. Die zegt met zijn hart. Dus we kunnen ook spreken met ons hart. En dat vinden we in 2 plaatsen in Gods getuigenis. Dat vinden we ten eerste in Psalm 4. Waar we lezen in het 5e vers. Spreekt in uw liederhart. En dan in Psalm 14. Daar vinden we dat ook. De dwaas zegt in zijn hart, daar is geen God.
Dan in de tweede plaats, die zegt met zijn mond, en dat lezen we in Maleachi 3, vers 16. Als dan spreken die de Heere vrezen, een ieder tot zijn naaste. Dat is dus het spreken met woorden. Dan in de derde plaats het spreken met daden. Psalm 36. De overtreding des goddelozen spreekt in het binnenste van mijn hart. Er is geen vreze Gods voor zijn ogen. Dat is hetgeen wat hij dichter opmerkte in de daden van de kinderen der mensen. En dan in Job 2 vers 14, daar vind je weer hetzelfde. Toen antwoordde de Satan de Heere en zeide, huid voor huid. En al wat iemand heeft, dat zal hij geven voor zijn leven. Dus die zegt met zijn hart, met zijn tong, met zijn daad. Dus we kunnen in ons leven op drieërlei wijze spreken. En op al die wijzen die we daar opgenoemd hebben, kunnen we ook zeggen dat we in Christus blijven. Maar vanzelf, daar is een verschil, een groot verschil, een hemelsgroot verschil tussen de uitwendige belijder en tussen degenen die in waarheid en oprechtheid des harten met Christus verenigd zijn. Daar zijn er die zeggen het met haar hart. Daar zijn er die zeggen het met de woorden. Wat er daden betreft, daar is vanzelf verschil in. Hoewel een huichelaar, een naamchristen, die kan in vele gevallen het volk van God nog vooruitstreven. We hebben een voorbeeld in Gods getuigenis van de rijke jongeling. Toen die rijke jongeling bedroefd heen hing, want hij had vele goederen, staat er. En hij had geen kracht om hetgeen wat hij had te verkopen. En om het aan de armen uit te delen. Omdat hij het geld te lief had. Maar daar staat er opmerkelijk in het evangelie van Lucas, dat de discipelen de vraag opbrachten, wie kan dan zalig worden? Waarom zouden die discipelen dat gevraagd hebben? Wat zou er wel geweest zijn, de aandrang bij die mensen, dat ze tot die vraag kwamen?
Dat is heel eenvoudig. Die mensen, die discipelen, elder van vanzelf, hadden ware genade. Judas niet. Maar die anderen hadden ware genade in haar hart. En die dachten veel meer van die rijke jongeling dan dat ze dachten van zichzelf. Als het recht ligt in het leven van een kind van God, dan zal hem van zichzelf niet zoveel denken. We hopen dat nog vanmiddag te vernemen, dat volk, het ware volk van God, dat is nooit tevreden met zichzelf. Nooit. Ze kunnen niet goed bidden. Ze kunnen niet recht praten. Ze kunnen niets doen waarvan ze kunnen geloven dat het Gode wel behagelijk is. Ze moeten er altijd veroordelen. Een nabij christen niet. En een huichelaar ook niet. Die is ingenomen met zichzelf. Maar nu zegt een apostel, wanneer hij spreekt en het oog geeft op mensen met een waangeloof, op mensen waarvan je leest in Richteren 5 vers 15, als Ruben, dat de inbeeldingen des harten zo hoog waren. Dan zegt een apostel in het 5e vers van dit kapittel, maar zo wie zijn woord beleidt, zo wie zijn woord bewaart, in denzelf, indien is waarlijk de liefde Gods volmaakt. En hieraan kennen wij dat wij in hem zijn. Dat gaat over de ware kerken Gods, maar die zijn geboden niet bewaart, die is een leugenaar en indien is de waarheid niet. Die mensen echter, die denken dat het recht met hun is. Dat ze waarlijk in Christus zijn. Ze beelden dat zichzelf in. Ze maken zichzelf dat wijs. Hoewel dat al de godsdienst niet anders als ijdel is. Gelijk Jacobus in het 1e kapittel daarop wijst. Bij Gods volk is het een andere godsdienst als bij de uitwendige belijder en bij een hypocriet. In wat is het verschil ertussen? Natuurlijk, een mens die geen genade kent, die heeft een godsdienst op zijn eigen houtje. Die heeft in zijn verstand en in zijn gedachten zelf een God gevormd, die hij dient en waarvoor hij zich nederbuigt. Het is alleen Gods volk dat de ware godsdienst heeft. Alleen Gods volk. Want de wortel van de ware godsdienst, dat is de wedergeboorte. Dat is de vernieuwing van God en Heilige Geest. Je leest van Nicodemus, toen die man 's nachts tot de Heer Jezus kwam. In Johannes 3 vindt ge de geschiedenis
Dan begint die man te zeggen, Rabbi, wij weten dat ge zijt een leraar van God gekomen, want niemand kan deze dingen doen die gij doet, zo God niet met hem is. Als je dat nu oppervlakkig leest, dan zou je zeggen, daar is toch geen leugen in. Dat is toch van A tot Z de waarheid. Christus was een leraar van God gekomen. Daar was ook niemand die de tekenen doen kon, die de Heer Jezus deed, zo God niet met hem was. Toch gaat de Heer Jezus er niet op in met niet één woord. Met niet één woord. Want al wat die man daar naar voren bracht, dat zat alleen in zijn verstand. Daar was geen kruimeltje van in zijn hart. En toen heeft de Heer Jezus, die heeft tegen die man dadelijk gezegd, het eerste wat hij zei, voorwaar, zei u, tenzij dat iemand wederom geboren wordt. Hij kan het koninkrijk Gods niet zien. Alsof de Heer Jezus zou zeggen tegen die man, nu heb je wel enige wijsheid en enige beschouwing, en daar hou je jezelf wel mee op de been, daar schuil je achter, daar rust je eigenlijk in, maar je moet wederom geboren worden. Je moet afgesneden worden van Adam. En je moet ingeplant worden in Christus. Dus zolang als een mens niet wederom geboren is, dan mist hij de ware godsdienst. Dan is hij eigenlijk in de grond van de zaak een afgodendienaar. Paulus zegt, toen ge God niet kent en een mens in zijn natuur staat, kent God niet. Een mens die is totaal van God vervreemd. Liggende onder de macht van een duivel. En nu de duivel, die geeft de mens in zijn leven veel meer teksten dan dat God dat doet. Want die duivel, die gaat niet alleen rond als een briesende leeuw, zoekende wie hij zou mogen verslinden. Maar die duivel, die gaat ook, die verschijnt ook als een engel des lichts, om te verlokken en om te verleiden. We hebben vanmorgen gehoord wat een vijandschap dat er in het hart van een mens is, ten opzichte van de leer der ellende. Waar een mens eigenlijk niet van weten wil. Gods volk die ervoor ingewonnen worden, die zeggen, leg het alles maar open en bloot. Want het is een hopeloze zaak aan mijn kant. En het is nog veel erger, als dat een mens in woorden het ooit kan uitdrukken. Bij de oprechten is goedwilligheid. Maar als we nooit oprecht door God gemaakt zijn geworden, dan willen we onszelf maar bedekken met allerlei vijgenbladen. Dat is de godsdienst van een mens. En nu zijn er mensen die zeggen met haar hart, die in haar hart geloven, dat het werkelijk wel met hen is voor de eeuwigheid. Die met haar mond dat belijden dat het werkelijk wel met hem is. Want je zou ze wel eens zien
in de vijandschap, als je tegen de recht in de gezicht zei dat ze onbekeerd waren. En vreemdelingen waren van het leven Gods. Omdat ze in de grond van de zaak, ze hebben zoveel waaraan ze vasthouden, waaraan ze vastkleven. En natuurlijk de Heere zegt in zijn woord, en dat geldt in zonderheid zijn volk, laat los en ge zult losgelaten worden. Hoe kan een mens die loslaten als God een mens die losmaakt? Dat is onmogelijk. We zullen van onze valse gronden nooit afzien. We zullen ze nooit laten varen, tenzij dat door de almachtige en onwederstandelijke kracht van God en Heilige Geest het uit ons harte wordt weggenomen. Naakte zondaar voor God geplaatst worden, om gerechtvaardigd te worden alleen op grond van de volbracht en verworven gerechtigheid van de Heer Jezus Christus. Daarom, mijn geliefden, is het groter wonder dat we ons niet bedriegen als dat we ons wel bedriegen. En daarom wordt voor het ware volk van God de weg steeds nauwer. Steeds nauwer. David die zegt, zoals we zongen, dan wandel ik steeds op ruimer baan. Maar dat is wanneer God hem in de vrijheid stelt. Voor die ogenblikken. Maar hij komt gedurig maar in het zelfonderzoek. In het zelfonderzoek. Ik herinner jaren geleden dat ik een vrouw bezocht, zoals al oud, ze leeft nog, maar toen was ze ook al oud, in het oosten. En het moest korter op avondmaal worden. Ze zei, dat zal een nauw onderzoek worden. Dat zal een nauw onderzoek worden. Een mens van 90 jaar oud. En van de 19e jaar op de weg naar de hemel. Maar ze zei, zal een nauw onderzoek worden. Ja. En dan zou een mens denken, als hij nu zoveel ervaringen in zijn leven al opgedaan heeft. Als hij nu zo vaak heeft mogen zingen. Hoe menigmaal hebt God uw gunst betoogd. Zij geen fontein deed uit de rots ontspringen. Of op een hoop de wateren samendringen. Wanneer de stroom door u was uitgedroogd. En dan nog een nauw onderzoek. En dat wordt allemaal nauwer. Die zegt dat hij in hem blijft. De discipelen, die hebben nooit geen argwaan gehad ten opzichte van Judas. Nooit. Die vrouw van Lot, die is openbaar geworden toen ze al uit Sodom was op de weg naar Zoar. Maar toen ze plotseling omkeek naar Sodom. Paulus die zegt, Demas heeft me verlaten, hebbende de tegenwoordige wereld lief gekregen. En ik zou vanmiddag nog veel andere voorbeelden u bij kunnen brengen uit Gods getuigenis. We hebben er genoeg.
En allemaal getuigenissen van mensen die wel eens wat gedacht hebben. Die wel eens wat gesproken hebben. Die wel eens wat gezegd hebben. Maar waarin het einde het van openbaar geworden is. Dat het waarachtige beginsel van Gods werk en van Gods geest nooit in haar hart geweest is. En dan nog zoveel geliefden, bij wie het hier in dit leven nooit tot openbaring komt. Bij wie het in dit leven nooit tot openbaring komt. Daar wordt wel eens gezegd, de eeuwigheid zal dat openbaren. Maar inderdaad, geliefden. Inderdaad. Boston die zegt dat er mensen zijn die met een schrik in de hemel zullen vallen als ze sterven. Met een schrik. En dat zijn allemaal mensen die de gehele leven of de meeste tijd van hun leven naar de hel moesten. Veel meer als dat ze dat ooit tegen de man, tegen de vrouw, tegen de kinderen ooit hebben durven vertellen. Maar die van God gekend en die van God geliefd en van God bemind waren, met een schrik in de hemel zullen vallen. Daar zijn er waar zo mee zal vallen. Waar het zo voor mee zal vallen. Want je moet rekenen, als je nu je leven lang geprobeerd hebt om bekeerd te worden. Het is nooit gelukt. En je leven lang geprobeerd om verzekerd te worden. En je bent er nooit toe gekomen. Het is altijd maar gebleven, meer vrezen dan hopen. En onder zoveel aanvechtingen en onder zoveel pijlen des Satans en onder zoveel benauwen van de voor der duisternis, dat we vanmiddag het allemaal niet opsommen kunnen. En dat dan straks dat de dood komt, een mens toegeroepen zal worden, komt in. Gij gezegende mijns vaders. Wat zal dat een meevaller zijn, geliefd. Een eeuwige meevaller. Maar wat zal het ook tegenvallen, schrikkelijk tegenvallen. Voor mensen die voor 50, 60, 70, 80 jaar krampachtig hebben vastgehouden aan iets wat God ze nooit in de handen heeft gegeven, maar vastgehouden. En die straks de ogen open doen, in die buitenste duisternis daar wening is en knessen der tanden. En daarom, mijn geliefden, het is hoe langer hoe meer een persoonlijke zaak. Persoonlijk. En de een kan het met de ander niet doen. Maar persoonlijk. Tussen God en onze ziel. En nu staat er in die tekst die zegt dat hij in hem blijft. Daar zijn zielen in Gods kerk die in haar hart geloof krijgen en zelfs een kruimelverzekering krijgen dat er leven gegrond is in Gods getuigenis. Daar zijn zielen die het zelf niet gezocht hebben.
maar die bij ogenblikken onder de prediking en onder de lezing van Gods getuigenis door God zelf erin gezet worden. Daar zijn zielen waar de apostel van schrijft dat die geest met hun geest getuigt dat ze kinderen Gods zijn. Daar zijn zielen in Gods kerk die bij ogenblikken in de hart verzekerd te worden dat ze geen vreemdelingen van God zijn. Geen vreemdelingen van het leven zijn. Geen vreemdelingen van Christus zijn. Geen vreemdelingen zijn van het gebed van de bruid in Hooglied 4. Kom, gij noordenwind en kom gij zuidenwind. Doorwaai mijn hof, dat de specerijen uitvloeien. Daar zijn zielen die beleven mogen, in de harten beleven mogen, dat het rumoer der volkeren, dat God dat stilt. Zoals hij stilt het bruisen van de golven. Daar zijn ogenblikken, al blijft dat niet zo, maar daar zijn ogenblikken dat ze moeten geloven dat God de hand van zijn genade aan de zielen heeft geslagen. Daar zullen ogenblikken voor dat volk zijn dat een duivel er niet tussen kan komen. Daar zullen ogenblikken zijn dat ze met Petrus kunnen zeggen: Heere, gij weet alle dingen, gij weet dat ik u lief heb. Dat ze ook voor de alwetendheid Gods kunnen verklaren waar het om gaat, waar het hun om te doen is. David die zegt: u zoekt mijn hart, mijn oog blijft op u staan. En dan die verschillende gebeden van Gods kinderen, zoals we die in de waarheid verklaard hebben. Dat er ogenblikken zijn dat het zo verenigd is in hun hart met het werk dat God daar in zijn woord geopenbaard heeft. En dat ze voor een ogenblik daarin rust te vinden voor de ziel. Ja, soms wel zo ver mogen gaan voor de eigen harten, dat ze ten opzichte van de eeuwige heerlijkheid troostvolle gedachten voor derzelven krijgen. Dat de hoop verlevendigd wordt, dat de liefde verwakkerd wordt en dat het geloof versterkt wordt om eenmaal daar te zullen komen waar geen inwoner meer zeggen zal: ik ben ziek. Want het volk dat daar is, dat zal verheven van ongerechtigheid hebben, die zegt dat hij in hem blijft. Die zegt dat hij in hem blijft. Dat wil zeggen dat ze met haar hart dat mogen zeggen. En nu met haar hart spreekt dat volk tot een eer. Kan wel zijn, geliefden, dat je op de wereld nog nooit tegen één mens je mond open gedaan hebt. Maar dat je toch ogenblikken kent dat je voor God je hart hebt uitgestort. Zoals er staat in Psalm 62, stort voor hem uit uw ganse hart. God is een toevlucht te allen tijd. Die zegt,
ook met zijn woorden. Nu lezen we in de godspraak van Jesaja 44 over de uitstorting van Gods geest. En dan wordt daar een onderscheid gemaakt tussen degenen die spreken en tussen degenen die schrijven. Ik zal het u letterlijk voorlezen wat er van geschreven staat in Gods woord. Want ik zal water gieten op de dorstigen en stromen op het droge. Ik zal mijn geest op uw zaad gieten en mijn zegen op uw nakomelingen. En ze zullen uitspruiten tussen in het gras als de wilgen aan de waterbeken. Deze zal zeggen, ik ben de scheer. En die zal zich noemen met de naam van Jacob. Maar dan volgt het. En gene zal met zijn hand schrijven, ik ben des Heeren. En zich toenoemen met de naam van Israël. En om dat nu eens duidelijk te maken. Daar was op een keer eens in een gemeente avondmaal. En maandags of dinsdags. Toen ging een van die ouderlingen. Die ging rond. En die bezocht een vrouw die ook aan het avondmaal geweest was. Maar die had nog nooit van die vrouw al gehoord. Nog nooit. En hij was verwonderd wat er eigenlijk gebeurd was. Maar die man die viel maar een beetje eigenaardig in de deur bij die vrouw. Die zei, vrouw, ik heb gemerkt dat je schrijven kan. Maar die vrouw die stond zo raar te kijken. Ze zei, schrijven. Hij zei, ja. Want gisteren was het avondmaal. En toen ben je aan dat avondmaal geweest. En al die mensen die daar komen, die schrijven met de hand, ik ben de scheer. Dus die zei, je bent een goede schrijver. Die man die behoorde tot de ouden, dat kan je wel begrijpen. Het was geen jong broekje, maar het was een oude. En ik denk dat die vrouw nooit meer geweest is. Nooit. Maar nu wordt in Jesaja onderscheid gemaakt tussen spreken en tussen schrijven. Want vanzelf uit de volheid van een mensenhart en van een mensengemoed kan er wel eens wat zeggen. Als het een ogenblikje makkelijk gesteld is en als het een ogenblikje ruimte krijgt. Maar om dat nu op papier te zetten, om dat nu de wereld in te zenden, dat is wat anders. Want Pilatus die zei, wat ik geschreven heb, dat hebben geschreven. En ook de Heer Jezus die zei tegen die duivel in Matthäus 4, er staat geschreven. Dus daar is ook onder Gods volk een verschil tussen spreken en tussen schrijven. Maar nu staat er hier in die tekst die zegt dat hij in hem blijft. Dat ze nu eens in het openbaar vrijmoedigheid krijgen. Want er zijn tijden vooraf gegaan dat dat volk tot God gesproken heeft.
Daar zijn tijden in de leven geweest, dat ze zo vrijmoedig tot God gesproken hebben. De oude dat een die zegt, daar zal er dan vrijmoedig wezen, om tot Gods altaar vrij te gaan. Dat krijgt al Gods volk, uit de benauwdheid roepen ze. Maar ook uit de verlossing roepen ze tot God. Want de Heere die geeft dat volk zelf vrijmoedigheid. Hij komt het juk van de kinnenbakken op te lichten. En hij komt ze zelf voeder toe te richten. Maar nu in het openbaar, wie zegt dat hij in hem blijft. Dan moet er in ons leven, mijn hoorders, dan moet er toch een openbaring, een duidelijke, een kennelijke openbaring van de hemel in ons harten geweest zijn. Dan moet de mensenvrezen wegvallen. Dan moet de mens zelf wegvallen. Dan moeten al de bezwaren wegvallen. Dan moet God zelf de weg eens gaan openen, want hoe lange tijden kan het zijn in het hart en in het leven van het volk, dat ze wel ervaringen hebben, dat ze wel wat ontmoeten tussen God en de zielen. Maar als het zo ver is dat ze bij dat volk komen, het is alsof ze van de duivels omringd zijn. En dat ze zeggen, wees voorzichtig dat je je mond niet open doet. Wees voorzichtig. Want het zal straks wel openbaar worden dat het nooit van God was. Dat je maar een huichelaar geweest bent. En zoveel meer geliefden. Ik kan vanmiddag allemaal niet opnoemen, want de tijd die zou te kort zijn. Maar waar ze allemaal mee aankomen dragen van binnen. En dan je ziet in Gods eigen getuigenis. Toen Jozua, de hoge priester, geplaatst werd voor de rechter. Dan stond een duivel aan zijn rechterhand om het te wederstaan. En die man die zweeg in niet één woord. Niet één woord. Daarom vraagt dat volk wel eens dat God ze toch zijn antwoord mag geven. En dat ze dat antwoord dat God ze gegeven heeft, dat ze dat eens met vrijmoedigheid mogen uitdragen. En dat het dus mag zijn, niet om zelf op de troon te komen, maar dat het mag zijn opdat de Heere verheerlijkt wordt. Opdat Christus zal worden verhoogd. En opdat zijn werken zal gekroond worden. Opdat ze tot de Heere van God is zullen getuigen. Want ze lopen zo vaak als een stom. Zomaar over de wereld. Stom. En dan van binnen dan zeggen ze straks. Dan verstom je voor eeuwig. Straks dan verstom je voor eeuwig. Zeggen ze hier allemaal. Dus dan kan je wel begrijpen, mensen, wat er voor nodig is. Maar nu zegt Johannes, die zegt dat hij in hem blijft. O, wat gelukkig. God die pronkt wel eens met zijn volk. En als God met zijn volk gaat pronken, dan gaat dat volk met God ook pronken. En dan krijgen ze vrijmoedigheid. Dan krijgen ze blijmoedigheid. Dan zijn er ogenblikken in de leven dat het toch is alsof God tegen die duivel zegt. Nu blijf je er eens af met je poten en met je klauwen. Want ze worden wat getrapt. Ze worden wat vastgegrepen is. Verschrikkelijk. Vermoeid van de doodslaars. Wat is er leven hier in deze wereld?
Maar als God zijn volk verwaardigt, die zegt dat hij in hem blijft, dat ze die vrijmoedigheid van de een nu in de zielen eens mogen ontvangen. O, dat geeft een blijmoedigheid voor al dat volk. Ja, dan ik de hemel loof, o Heer, uw wonderen dag en nacht. Uw waarheid wordt op aarde glorie toegebracht. Daar uw geheiligd volk van uw trouw mag zingen. Want wie is u gelijk bij al de hemelingen en welke vorsten ooit het aardrijk moog bevatten. Wie hunner is, o Heer, met uw gelijk te schatten. Het is het derde vers uit de 89ste der psalmen. Zegt dat hij in hem blijft. Dat zijn die zielen waar je van leest in Jesaja 61. En ik zal maken dat er werk in de waarheid zijn zal. O, dat volk. Zelf kunnen ze het niet klaarmaken. Zelf kunnen ze het niet klaarmaken, mensen. Het is allemaal verward. Het is allemaal in de war. Maar ik zal maken. Want ze vinden niet anders als bedrog. Ze vinden niet anders als ellende. Ze vinden niet anders
als de dood in derzelfde geliefden. Maar nu heeft de Heer Jezus gezegd, ik ben de wijnstok en gij de ranken. Die in mij blijft en ik in hem, die draagt veel vrucht, want zonder mij kunt gij niets doen. Die zegt dat volk die mogen spreken als God ze te spreken heeft. Toen ik geloofd heb, zegt David, toen sprak ik. En dan geeft dat volk met vrijmoedigheid getuigenis. Ook in de handel en in de wandel. En hij zegt een apostel, een brief van Christus, gelezen door de apostel zelf, door de kerk. En dat vloeit uit de vruchten des geestes, die in het leven van dat volk openbaar worden. Armmakende, ontblotende, ontgrondende, afbrekende genade. Allemaal minder worden. Allemaal verder weg moeten staan. Allemaal ellendiger worden. Allemaal armer worden. Allemaal blinder worden. Maar het is een volk dat blij is dat de Heer gezegd heeft in zijn dierbaar woord. Dat de dwalende van geest, die zullen tot verstand komen. En de murmureerders hier, die zullen de leringen aannemen. O, daar is bij al dat volk, bij de huichelers niet. Die vragen niet naar Gods geboden en inzettingen en naar Gods recht. Die willen hun eigen leven leven. Maar bij dat ware volk is het als David zegt, Heere, gij hebt geboden dat men uw inzettingen bewaren zou. Och, dat mijn wegen gericht werden om uw getuigenissen te onderhouden. Het is een volk dat aan de hemel gebonden ligt. Het is een volk dat God nodig heeft. Het is een volk dat blij is met Christus. Die gegeven is tot wijsheid. Tot rechtvaardig maken, tot heilig maken. Tot volkomene verlossing. Het is een volk dat er ledigheid, hoe langer hoe meer gewaar wordt. De blindheid, de dwaasheid, de onverstand. Alles wat niet deugt, dat worden ze gewaar. Maar opdat ze uit zijn volheid zullen ontvangen. Ook genade voor genade. Die zegt dat hij in hem blijft. Och, zit er nog een volk in mijn midden. Ze weten niet of ze in Christus zijn. Dat is een vraagteken. Ze vrezen het. Ze vrezen het. Want dan denken ze dat is zo groot. Zou ik dat ooit durven zeggen? Dat ik in Christus ben. Een schepsel zoals ik ben. Zou ik dat ooit durven zeggen? Zo verder vanaf. Zo verder vanaf als het oosten van het westen.
En nog verder als het noorden van zuiden. Zou ik dat durven zeggen? Oh ja, maar zielen. Hij nu door het geloof in Christus niet in zijn plannen was. Dan kon je niet leven. Want er is toch wel eens een ademtocht naar de hemel. Daar is toch wel eens een heimwee naar God. Komt dat van de duivel of van Christus? Van wie komt dat? Ja, maar in een blijven, ja. Oh, ik kan dat wel geloven. Dat bewustzijn, daar staan ze voor. Ze denken dat is te veel voor hun. Als ik dan zou zeggen, mensen, wel eens een betrekking op die persoon. Wel eens een verlangen naar die persoon. Wel eens een heimwee naar die persoon. Ja, dat wel. Dat weten ze. Ze hebben zo vaak in hun leven gedacht. Oh, dat ik mijn handen, mijn armen er nog eens omheen kon slaan. Mijn armen eromheen kon slaan. Dat ik met de bruid kon zeggen, hij is de mijne. En ik ben de zijne die wijdt tussen de leliën. O, dat het gemis, maar veel gemis mocht wezen. Gods kerk, dat is hier op de wereldgemeente een God missende kerk. In de hemel, dan zal het een God bezittende kerk zijn. Maar hier is het een God missende kerk. Ik heb mijn tranen onderklagen, tot mijn spijzen dag en nacht. Dat mijn spotters durven vragen, waar is die God die je verwacht? Die zegt dat hij in hem blijft. O, dat je oog op hem geslagen mocht zijn. Niet alleen om die bewustheid te mogen verkrijgen, maar ook om die genade te mogen ontvangen. Om met die vrijmoedigheid te betuigen die zegt dat hij in hem blijft. En dat dat nu in de praktijk, in de daden openbaar mag worden. In de daden waarin, in de gebondenheid aan hem en aan zijn troon. In het losse worden van de wereld en van alles wat van de wereld is. In het achteraan kleven van hem, bij dagen en bij nachten. Het ganse huis Israëls, daar klaagde de Heer achteraan. En God die is zo vrij, geliefden. Die is zo vrij. We moeten overal met onze handen maar afblijven. En, ik zou je één raad willen geven, mensen. Probeer toch niet om in de beschouwing van de zaken jezelf te vermaken en erin op te gaan, zonder dat je hart is aangeraakt ermee. Dat God je er maar voor bewaren mag. Blijf maar zwijgen, totdat God je mond eens open zal breken. Totdat God je mond eens open zal breken. En dat God je tong eens los zal maken. En dan zal het net als met die nog stomme wezen. In Markus 7. Dan staat er, hij sprak terstond recht. Terstond. En dan zou je moeten wachten, mensen, tot de laatste dag van je leven. Tot de laatste dag.
Maar het zal wel de moeite waard zijn om te wachten. Het zal wel de moeite waard zijn. Hij dan nog eens één keer tot lof van God zou maar spreken. Nog eens één keer. Ja. Ik werd in Rijzennacht aan het sterrenbed van een man geroepen. Die jaren in een hoek gezeten had. Nooit zijn mond open gedaan. Nooit. Maar op een middag voordat hij ging sterven. Toen brak God die man zijn mond open. Maar toen is er wat uitgekomen. Dan vloeit mijn mond steeds over van uw lof. Gelijk een bron zich uitstort op de veld. En weet je wat die man dan heel middag maar zei op zijn sterrenbed? Och, hij zei, kan je dat nu toch begrijpen? Dat ik dat krijg. Dat ik dat krijg. Dat God dat aan mij nu gedaan heeft. Hij zei, dat kan ik niet begrijpen. En zo is het met mijn Je kunt niet begrijpen, mensen. Huigelaars kunt wel begrijpen. Maar Gods arme kerk kan het niet begrijpen. Die kunt niet klein krijgen. Die kunnen het niet klein krijgen. Daar zal zo'n eeuwig wonder vooruit maken. Als ze te beurten zullen mogen vallen. En die met tranen zaaien. Die zullen met gejuich maaien. Ik hoop daar vanavond nog iets meer van te zeggen. Als God het wil geven. Maar het zal voor Gods volk zo goed uitkomen. Het zal zo goed uitkomen. Want God zal de druk verwisselen in eeuwig geluk. Die zegt dat hij in hem blijft. En nu staat er in Jesaja 27. Dat ze zullen zingen bij beurt van die wijngaard van rode wijn. Al Gods lieve volk, de kleine met de grote, ze zullen eenmaal een beurtje krijgen. En als men dan een beurtje krijgen, mensen, dan kunnen we het wel op een papiertje zetten. Toen en toen. En dan zal geen leed zal het ooit uit ons geheugen meer kunnen wissen. O, de Heer verkwikken zijn erfdeel. En hij versterken zijn gunstgenoten. Door het eenvoudige woord van deze middag. Hij heiligt het. Ook waar het straks in andere huizen en plaatsen nog zal worden vernomen. Onder vrienden en onder bekenden. O, God mocht de eenzame gedenken. Die daar zonder de waarheid zit op Gods dag. En die nooit kunnen opgaan. Maar die nog bediend worden ook van dit middel. En die nog erdoor versterkt en bemoedigd worden. God zegene tot bekering van arme zondaren. We leven nog, we zijn er nog, we kunnen nog bekeerd worden. God die leeft nog, mensen. En je leeft ook nog. Als je niet meer was, dan kan het niet meer. Want in de hel, daar kan God niet meer aangeroepen worden. In de hel kan God niet meer gevonden worden. Maar hier nog wel. En hij wil er van den huize Jacobs nog om gevraagd zijn dat hij het kunt doen. De Heere heilig en zegenen. En maak het nog van kracht. Tot zijn naam zeer en eerlijkheid. En tot de blijdschap van zijn gunstgenoten. Amen. Heere, ge mocht de waarheid bekrachtigen.
In uw lieve gunst ons gedenken straks. Andermaal nog op toen ons geef het voorrecht. Dat we onder uw woord nog mochten opkomen. Het is alles in uw hand. De tijd zal wel kort zijn. Het is naar uw eigen woord. Dat het van ons weggenomen zal worden. Maar och, Heere, ge mocht terwijl dat het er nog is. We mochten ons hart er nog eens op zetten. En het mocht voor ons, onze kinderen en kleinkinderen, nog tot een eeuwige winst en nog tot een eeuwige zegen zijn. Gedenk in de week die we zijn ingetreden. Ook in al de arbeid die ons wacht. Gedenk naar de rijkdom van uw genade. En naar de grootheid uw barmhartigheden, vaders en moeders en kinderen. En kroon nog met de goedgunstigheden van hem. Die in een brandende braambos woont. En dat uit loutere genade. Om Christus willen. Amen. Het 5e vers van Psalm 56. Ik roem in God, ik prijs het onfeilbaar woord. Ik heb het zelf uit zijn mond gehoord. Wat sterveling zou me schenden. Psalm 56. En daarvan het 5e vers. Ontvang de zegen des Heeren, de genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde Gods en de gemeenschap des Heiligen Geestes
zij met u allen. Amen.